Ja, welkom. Leuk dat je kijkt. Daar zijn we dan weer terug. Weekje vrij geweest, maar de NEC-update is er weer richting de wedstrijd van morgen. Want dan is Heerenveen hier de tegenstander in de Goffert. Ja, die laatste wedstrijd in Breda tegen NAC, die ging niet goed. En er moesten harde woorden gesproken worden. Zijn die gesproken? Ja, ik denk wel dat we bepaalde dingen hebben uitgesproken, ja. En dat na die wedstrijd gewoon... Natuurlijk, ons niveau niet haalde, kun je wel gerust zeggen, denk ik. Het was gewoon een matig wedstrijd van onze kant. En, dit seizoen zijn we sowieso niet in ons spel gekomen wat we graag eigenlijk willen doorzetten naar van vorig jaar. Maar ja, goed, helaas, zo werkt het niet. Er moesten harde woorden gesproken worden na NAC. Die zijn gevallen, zei Lasse Schöne net. Want het lijkt me toch lastig als je niet de groep compleet hebt. Ja, dat is altijd. Dus je geeft je analyse van de wedstrijd. En dat doe je ook als de jongens er niet bij zijn. En dat heb ik ook besproken met hun sinds ze teruggekomen zijn. Kijk, in harde woorden. Het is gewoon duidelijk dat we daarin onszelf tekort hebben gedaan. En dat hebben we met elkaar besproken. En wat ik al zeg, die jongens die er niet bij zijn, die hebben die boodschappen ook wel meegekregen. Ja, op papier lijken het natuurlijk makkelijke wedstrijden. Zo werkt het natuurlijk niet altijd. Maar het zijn hele belangrijke wedstrijden. Want nu moeten er echt punten gepakt worden. Nou, het laatste zeker. Makkelijke wedstrijden bestaan volgens mij niet. Ik denk ook dat dat zeker niet zo is. Hè, want Heerenveen is een prima ploeg. En ook de ploegen die erna volgen hebben allemaal hun kwaliteiten. Maar het zijn wel ploegen waar wij kunnen laten zien dat we verder zijn dan dat we hebben laten zien tegen NAC. En dat willen we graag laten zien. Nou, ik denk het ook. Dat is eigenlijk wat je nu zegt. Er komen wedstrijden aan die op papier natuurlijk moeten winnen. Maar ja, dat zeiden we ook voor NAC. Maar er komt wel een belangrijke periode aan, dat klopt. En kom je de periode goed uit, dan sta je ook gelijk waar je graag wil staan. Dat ligt heel dicht bij elkaar. Maar goed, als je nu op de ranglijst kijkt, dat is niet wat je graag wil zien natuurlijk. Ja, voordat we zo meteen naar Heerenveen gaan, even een uitstapje. Want afgelopen week was ik hier ook al een keer. En toen waren er een hoop kinderen uit de Nijmeegse wijk West. En ze zitten in groep 7 en 8, maar ze hebben een contract met NEC ondertekend. Want ze zitten namelijk in NEC United. En daarmee gaan ze hun weerbaarheid in ieder geval vergroten door middel van sport. Nou, dat hebben ze ondertekend. Kijk hier even het tekenmoment, fotootje. En ook Rijk Jansen was erbij namens NEC, de selectie, die dan ook even de handtekening zette. Goed, dan nu naar de wedstrijd tegen Heerenveen hier in de Goffert. Waar liggen de kansen? Ik denk dat deze trainer een andere filosofie heeft, op een andere manier speelt. En dat is ook al overal natuurlijk bekend geweest dat het een aantal keren niet zo gelopen is dat ze graag zouden willen. Maar die filosofie is er wel. En... dat is mooi om te zien. Nou, aan onze taak om dat te stoppen en misschien te gebruiken in de wedstrijd. We hebben wel Heerenveen uiteraard besproken met elkaar, maar ja, daar liggen ook gewoon kansen. En we zijn niet zoveel bezig met de filosofie van hun, maar meer met die van onszelf te verbeteren. We hebben denk ik ook spelers die zeker voorin, we hebben een aantal jongens, Vito is terug of erbij gekomen. Er hebben wat meer keuzes daarin, die ook individuele kwaliteit hebben. Ja, dat zullen we morgen moeten laten zien en dan liggen er zeker kansen tegen Heerenveen. Ja, voor Lasse Schöne heeft het natuurlijk altijd iets bijzonders om tegen Heerenveen, zijn oude club, te spelen. Ik wist dat die zou komen. Ja, natuurlijk. Ik heb daar natuurlijk ben ik ooit begonnen. En, dus het is wel bijzonder. Er zitten niet heel veel jongens meer in het team of in de staf. Maar het is altijd bijzonder om tegen Heerenveen te spelen. Ja, dan kijken we nog even naar de selectie. Is iedereen fit uit de interlandperiode teruggekomen? Ja. Ja, die jongens zijn volgens mij woensdagavond teruggekomen, donderdag een soort van hersteltraining. En vandaag hebben ze meegetraind, dus iedereen is erbij, behalve Filip en Dirk. Voor de rest is iedereen aanwezig. Heb je een update over Sandler? Nee, geen nieuwe update. De update is dat hij niet meedoet. Ja. Nee, maar zit er wel progressie in? Want ik zie dat hij eigenlijk voornamelijk nog bezig is met loopoefeningen. Nog weinig met de bal op het veld meedoet. Ja, dat is natuurlijk een momentopname. Hij doet ook wel dingen met de bal, maar hij is nog niet klaar om te spelen. Dus ja, dat is de update. En wanneer dat wel is, ja, dat durf ik niet te voorspellen. Heb je wel het gevoel dat er iets veranderd is deze week? Ja, dat zullen we morgen zien. Maar we hebben goed getraind en we hebben natuurlijk even een weekendje er tussenuit. We hebben genoeg dingen recht kunnen zetten. Dus dat moet morgen blijken, maar ik heb een goed gevoel. Geen Sander, geen Dirk Poper. De rest kan eventueel spelen. Al denk ik wel dat er in het basiselftal wel wat wisselingen zullen zijn. Daar ga ik wel vanuit. Morgen om 8 uur, dan weten we het. Want dan speelt NEC je thuis in de Goffert tegen Heerenveen. Kun je er niet bij zijn.
RN7 is erbij. Op de radio hoef je niks te missen. Ook daarna natuurlijk de interviews. Maandag is er ook weer een nieuwe podcast. Dan twee gasten in ieder geval ook wie aan gaan schuiven bij ons. We gaan het bijvoorbeeld ook hebben over de toegangspoort. Die oude toegangspoort die wordt schoongemaakt. Luisteren dus. Ik zeg graag tot de volgende.